Maar Sven Kramer wie de man die het voor de meest bijzondere prestaties zorgen. Hij is al 6 keer wereldkampioen. En dat is uniek. Ja, dat is zeker leuk en dat klinkt heel erg goed en natuurlijk ben ik daar trots op. Maar goed, op dit moment realiseer ik me dat misschien nog niet helemaal, maar ik denk dat het komt letter wel. Er is wat een vreemde wiek achter de rug. Die paak is overleden en dat liep het mij een hele grote omschakeling allemaal. Ja, die overleed een paar dagen voor de World Cup in Insel. En dat is natuurlijk niet makkelijk en dat is nooit leuk. En dan klinkt misschien gek, maar dan is toch wel een soort van omschakeling naar deze WK. Want uiteindelijk om hem nou net te rijden is ik al wat natuurlijk. De zege op Bukko wordt nipter dan we gedacht hadden. Hij perst nu het laatste beetje eruit om de 10 kilometer voor zich op te eisen. De wereldtitel, die komt er. Een uniek feit. Maar een makkelijke titel wie het net. We namen de tweede dag wie het best wel dreig. Ja, het wie net heel makkelijk. Voor 100 meter wiel best wel zwier. En dat zie je net heel erg makkelijk. Maar goed, het is... Zo'n 10 kilometer hing ze altijd een beetje op 2 gedachten. Het was net de volle pinelide en hij met... en dan uiteindelijk doet het er toch en dan hing ze op 2 gedachten en dan gaat het nooit vanzelf. Het feit dat de 31-jarige Friesin na het behalen van 2 titels in Insel ook nog even het wereldrecord op de 1500 meter verbeterde, had de Friesin extra gestimuleerd om er een groot feest van te maken. En wat dus Atje deelstra in de jaren 70 slagen, in 70, 72, 73 en 74, slag het nou ik Irene Wust. Ze wordt voor de 4e keer wereldkampioene. Ze is dan ook heel tevreden hoe het weekend. Zeker, dat is een mooie titel. Ik bedoel, ik heb 3 afstandszegers en mijn 3e titel op een rij, 4e in totaal. Dit jaar voor de eerste dubbel, dus al met al natuurlijk een zeer geslaagd weekend en ben ik daar heel erg tevreden mee. Het wie voor de importvriezinnen een heerlijk toernooi om te rijden. Eens wie er geen minder afstand bij. Ik denk dat het 5 kilometer het makkelijkste liep. En Had je daar een beetje tegenop gekeken? Nou ja, je kijkt tegen elke opkijken is een slecht woord, maar je rijdt hem niet vaak. Nou ja, valt ook wel mee. Maar het is weet je wat, het is nou een roundtoernooi, dus je bent voor alle afstanden gespannen. Want je mag nergens steken laten vallen. Dus wat dat betreft gingen ze alle 4 hartstikke goed en heb ik nergens steken laten vallen.